energy vibration lezen voor de sun, moon en rising boodschap mensen. Het is de maand of januari, gelukkig New Year 2018. De maand van januari is een zeer positieve maand voor jullie. Veel mensen vanwege doordat die energie is innerlijke kracht en dat is jullie energy vibration. En wat heb je hier om te maken met deze innerlijke kracht? Jullie hebben de energie van de toren. This is a zeer positive energy act. This is act the nearest positive energy in the deck, okay? This bring clarity, this rein up, this haal weg wat je hebt niet meer nodig. En dit is best wel goed. We gaan even bekijken, je lezen de algemene ding wat je lezen is de 5 van Pentacles. Geen zorgen, oké? Dat is in de middel van je lezen. Dus heel veel mensen komen binnen in de nieuwe jaar met de energie van de 5 van Pentacles, maar het is gewoon in je hoofd. Oké. We gaan even kijken. Eerste week, positive week voor jullie. De eerste week is een goede week voor de mannen. En dit is best wel goed. Voor sommige van jullie mannen, whatever de situatie is, as there was blockage in je werksituatie en dat soort of ding, het wordt opgelost, oké? In de eerste week, het wordt gewoon opgelost. De tweede week, je probeert jezelf te beschermen. En je probeert jezelf te beschermen van de situatie. En wat je doet hier is dat je probeert mensen van jou af te... je zet mensen af, je wil echt geen onnodige mensen bij jou, je wil gewoon je eigen space. Als je gaat even verder hebben wij de energie van de 7 van Pentacles, je zit echt keihard om te werken en even iets uit te brengen en dit is zeer, zeer positief. Als je gaat even verder, we hebben in de laatste en vierde week de energie van de koningin van de cups. This is een zeer, zeer positieve energie. Vanwege dat deze persoon komt samen met jou om iets even op te bouwen. En dit is echt goed. Dus ik ga even verder. We hebben energie van de 6 van cups. En voor sommige man, je gaat even weglopen van de situatie. Sommige man, excuse me. Sorry, sommige van de mannen over 40, je gaat even weglopen van de situatie. Daar komt een ontploffen van een relatie. De eind van een zakelijke relatie. En je gaat hier weglopen. Je gaat verder in je leven op een nieuwe pad in je leven. Als we kijken de tweede week, daar is een situatie in de tweede week dat je gaat even een eind naar een bepaalde situatie in je leven brengen. De moeilijkheid wat je voelt is gewoon niet daar. Het is gewoon alsof de energies wil je laten zien dat ja, daar is moeilijkheid. Er is echt geen moeilijkheid, want in de derde en vierde week heb je de energie van de as van Pentacles. En this is good. Dus whatever de situatie is, je hebt de energie van de as van Pentacles. En this is zeer positief, omdat wat je gaat even hier zien gebeurt, is dat de moeilijkheid dat je hebt in je hoofd, dat je denkt gebeurt. Dat is het niet vanwege doordat we de energie van de 5 van Pentacles, als je gaat samen met anderen werken, je gaat even magic, die help je de magic in je leven en help je positieve energie uit te brengen en je gaat goede nieuws krijgen. En dit is zeer positief. Dus whatever de situatie, whatever is gespeeld, whatever situatie, je gaat even realiseren dat je krijgt een positieve situatie uit.
Als we gaan even verder, we hebben de energie van de Vier van Pentacles. Dus heel veel man loopt weg van een situatie en probeert dus de financiële situatie opnieuw om te bouwen. En dit is best wel positief. Voor sommige mensen, je krijgt nieuwe kans. Dus als je bent op zoek naar een nieuwe baan in de derde week. De nieuwe kans komt op je pad. Dus in de derde week. Eerste week is zoiets als, ik weet het niet, maar in de derde week ga je even zien een licht naar de eind van de tunnel. Dat heel veel kansen komen op je pad en dit is best wel goed. En met deze nieuwe kans dat komt op je pad gaat even, is de beginning van je financial stability. Omdat geld tussen de derde en vierde week, dat is wanneer je gaat even zien een nieuwe start. De uitkomst van deze maand voor jullie, boodschap aan mensen, is dat je gebruikt gewoon je kracht om alle je vijand opzij om te zetten voor altijd. Oké? Dus whatever de situatie is, met alle de mensen die zitten je tegen te werken en dat soort dingen, je gebruikt je aan om even je vijand op de kant om te zetten en zegt, nou is genoeg. Nou, dit is genoeg. Oké? Dus whatever de situatie is, je gaat even alle je vijand op één kant zetten en zeggen, dit is genoeg. Nou moet ik verder met mijn leven. En ik ga het hier, dit situatie, whatever, dat het gespeeld gewoon achter mij laten. Niet vergeten, het is goed om samen te werken met iemand. Want als je samenwerkt met iemand, met twee mensen of met andere mensen werken, je gaat even een goede inzicht in het zetten en het wordt zeer positief. Dus dit is goed. Voor de sun sign zodiac mensen, laat me even zien als whatever it is met als je voelt als if, oh, ik ben financieel. Nee, dat is niet waar. Het is gewoon in de lucht. Het is gewoon op papier. In de geestelijke wereld is waar in je financiële situatie is dingen, alles gebeurt in divine timing. Oké? Dus ik ga het even verder, ik ga het even kijken. En dit is zeer positief voor jullie. Het is een positieve maand met whatever de situatie is. Voor de sun mensen, je hebt de planeet van Mars en Uranus. Dus daarom krijgen jullie de energie van de toren. Omdat heel veel dingen worden uit je leven weggehaald. Heel veel dingen, heel veel mensen, heel veel situaties wordt gewoon plotseling uit je leven weggehaald. En dat is best wel goed, want je hebt de mensen niet meer nodig, oké? En voor de lune mensen, je gaat even werken met Jupiter. Dus dit is positief voor de lune mensen. Dus de mensen die is na 6 uur is geboren. Wat je gaat even zien is dat Jupiter komt binnen met de maagmensen. En wat gebeurt hier is dat met die energie van Jupiter en de maagmensen is zoiets als de maagmensen gaat je echt succes. Die gaat samen met je werk en het succes van jou, een heel grote succes. Die gaat geluk naar je brengen. Dus werk samen met de maagmensen, omdat deze maagmensen die gaat succes voor jou brengen in je leven. En dit wordt zeer, zeer positief. Dus dit is best wel een goed positieve situatie voor jullie in de maand van januari. En ik vind de energie van de toren komt op in januari is een zeer positieve energie vanwege dat alles wat komt vanuit de jaren daarvoor en dat soort van dingen, één keer, woep, uit. Het is over.
En dat is best wel goed. Jullie krijgen echt de meest, this is the meest positive energy. Dit zegt voor jou dat je financial situatie, de financial balance, komt best wel goed voor jou. Whatever de situatie is met je financial situatie, je benodigdheid, je levensdoel, het komt best wel goed voor jou. Oké, en dit is positief, dit is goed. Dus, dames en heren, ik wens jullie zo een zeer fijne maand. En ik spreek jullie volgende maand.